Alhoewel de Friesland nog net verneemt dat er meer mensen binnen die het oerstappen willen, is er blijkbaar nog net heel wis van. En had de zwaarverzekerder de verkeers naar een vrachtwagen in het centrum van Dokkum deel te zetten. Dan kunnen mensen alle informatie krijgen over de zwaarverzekering die ze willen. Het was nog net te warm. Er is een lietse groep mensen die ook wat vragen hadden over de Sionsberg. En er is ook een groep mensen die gewoon eventjes de steunbetuiging jouwen. En die vinden dat wij een goede brief kunnen hebben en goed informeren en dat ze snappen waarom de dingen zo gaan binnen. Maar net alle klanten die de brief kregen, bent te spreken over wat de Frieslands kreun had. Wat stier er in de brief die je hem kregen van Zwaarverzekerde de Friesland? Nou, dat wij uiteindelijk, wij in de Sionsberg in, wij steken wij winnen troffietst, trorreden naar Ljout en naar Drachten. Wat vind je ervan dat er hier ook streekrecht voor het kantoor hier een mobiele post zit van Zwaarverzekerde de Friesland? Ja, hey, ze willen, wat kan je wel eigen, ze willen je wissel graag houden, het er ook in. En wij moeten haar steunen. Nou, ik ken samen verzekering kan ik net steunen meer. Je wil je oerschreeuwen naar een oorenzwaarverzekerder. Ja. Waarom is dat? Nou, omdat ik lelijk ben. Dus ik ben 60 jaar bij de Friesland. Nooit geen verkeerd woord wat ik daarvan zei. Dat had altijd gehoord was. Alles. En nou dit. Nee, daar ben ik... Dan hadden bij mij oorlog. Er is dus een groep mensen die het al verhoor je wil van zwaarverzekerder. Die kennen dat waan in een kantoor dat inricht is door Stichting Red de Sionsberg. Nou, wij vinden dat de mensen zich verzekeren moeten bij een verzekeraar die zwaar inkopen wil bij de Sionsberg. Dat is uw simpele verhaal. En als de Friesland dat net wil, dan moeten de mensen moeten zich op een andere manier verzekeren. Red de Sionsberg roept mensen op die het oerstappen willen om deel te komen in haar kantoor. Nou sneu riet er een bus in de regio dat mensen haar ek uitschrijven kennen.